heeft Nederland in de coronatijd, tijdens de coronapandemie, is Nederland de landen in het Koninkrijk te hulp geschoten. En dat is natuurlijk ook wat de kern is van wat we met elkaar hebben afgesproken binnen het Koninkrijk en met ons statuut. We hebben medische en humanitaire hulp geboden, voedselpakketten konden worden verstrekt op basis daarvan, medische hulp, medicijnen enzovoort enzovoort. En in totaal leidde dat tot een gift aan de landen van ongeveer 220 miljoen euro. Maar daarnaast hadden de landen ook financiële steun nodig om te zorgen dat ze rekeningen konden blijven betalen en ook dat bijvoorbeeld loonkosten van bedrijven konden worden gesubsidieerd om daarmee regelingen tot stand te brengen die we bijvoorbeeld ook in Nederland hebben gehad. En daarom is in de periode van 2020 tot 2022 in totaal ruim €1 miljard aan renteloze leningen verstrekt aan de 3 landen. En met die leningen konden faillissementen worden voorkomen, werkloosheid worden voorkomen. Zeker omdat de economische schade door door die sterke economische pijler, het toerisme, zo groot was. Omdat natuurlijk dat toerisme ook is weggevallen in de coronatijd. Nadat we deze leningen eerst kortlopend hebben hergefinancierd, hebben we al een tijdje geleden de afspraak gemaakt om te zorgen dat nu deze leningen op 10 oktober aanstaande gaan aflopen, een herfinancieringsafspraak te maken. En dat is nodig omdat geen van de 3 landen over de financiële middelen beschikt om die leningen in 1 keer af te betalen. En daarom zijn we ook al sinds begin van dit jaar in gesprek met de landen om afspraken te maken om de leningen te herfinancieren en met elkaar in gesprek te gaan hoe we dat op de beste manier zouden kunnen doen. En dat is dus van belang vanwege het feit dat dat in 1 keer afbetalen niet aan de orde is. Wij willen dat graag vormgeven op een manier die ervoor zorgt dat de landen aan de ene kant natuurlijk terugbetalen, maar vooral ook dat ze dat doen op een manier waardoor de overheidsfinanciën duurzaam op orde kunnen komen. Dus dat er ook de mogelijkheid blijft voor de landen om te investeren in bijvoorbeeld hervormingen, maar ook in het onderwijs en in de zorg. En dat natuurlijk vanwege het belang dat er is voor de inwoners van de 3 eilanden. Het is ongelooflijk belangrijk dat zij werken aan goede hervormingen die leiden tot duurzame overheidsfinanciën, die de ruimte bieden ook voor investeringen die noodzakelijk zijn. Maar natuurlijk moeten we ook oog hebben voor de risico's voor onze rijksbegroting van Nederland. Want we willen natuurlijk ook zorgen dat het geld dat we hebben uitgeleend, Nederlands belastinggeld, ook weer terugkomt. Dat hoeft niet onmiddellijk en door die herfinanciering maken we daar dus ook langjarige afspraken over. En die uitgangspunten die hebben geleid tot een voorlopig financieringsaanbod aan ieder van de landen. En daar heb ik u ook schriftelijk eerder over geïnformeerd. En kort samengevat betekent dat de stand van zaken op dit moment is zo. Dan stap ik over naar Aruba. Dat conform de motie, de motie Kamminga van den Berg, u heeft er naar verwezen, ook Aruba akkoord moet gaan met een rijkswet waarin het financieel toezicht duurzaam wordt geregeld. Een rijkswet die overigens al voor ligt een tijdje voor alle parlementen, dus ook bij de Staten van Aruba. En dat is ook uiterlijk 1 januari, dan is er ook uiterlijk 1 januari een wijziging van de landsverordening nodig. Want op dit moment is op Aruba geen rijkswet voor financieel toezicht. Er is een landsverordening voor financieel toezicht, maar die loopt per 1 januari af. Dus wij willen zorgen dat er, terwijl er nog een discussie is over de vormgeving van de rijkswet, want dat gaan we niet meer halen om die helemaal afgerond te hebben voor 1 januari aanstaande. Die moet dan door de Staten van Aruba worden geaccepteerd en ook hier en dan nog in werking treden. Is het nodig dat de huidige wet voor het financieel toezicht wordt verlengd. Nou, voor beide gold een deadline van 1 september. En ik ontving van Aruba een dag van tevoren, dus een dag voor die deadline, een voorstel op hoofdlijnen voor de invulling van een rijkswet en een uitwerking van een gewijzigde landsverordening. Maar die stukken hebben we niet, de bedoeling was om voor die deadline was er om een afspraak te maken en ook tot overeenstemming te komen. Maar we hebben nog niet een akkoord daarover bereikt.